Vandaag loop ik stage bij een loods en tot 2 minuten geleden dacht ik dat het over zo'n gebouw zou gaan. Maar ja, toen kreeg ik een vlag in mijn hand geduwd en ja, nu sta ik dus in de haven. Goeiedag. Hey, Hallo. dag. Ik ben Wouter. Dag Wouter, ik ben Jelle. Dag Jelle. Ik zie dat jij een loods nodig hebt, Jelle. Ja, oh, dat betekent de vlag, dat ik een loods nodig heb. Ik verzoek een loods, betekent dat. Oké, en die heb ik even gevonden. Ja. Ik dacht dat het ging over het gebouw, maar... Ja, dat is een loods, maar ik ben ook een loods. Vandaag echt een baan voor stoere mensen. Ik mag meelopen met een loods. Dit zijn de mensen die op zee overstappen op schepen om hen veilig de haven in te loodsen. Dus stel ik heb een schip en ik wil de haven binnen, dan bel ik jou. Zo ongeveer. Ja. Ja, dan bestel je een loods. En eigenlijk alle loodsplichtige schepen die moeten van de wet een loods krijgen. En die moeten wij dan als loodswezen leveren. En dan komen wij op dat schip op de tijd die jij opgeeft dat je op het loodstation denkt te zijn met je schip. En dan komen wij aan boord en dan kunnen we die navigatie overnemen, zodat je veilig met je schip langs alle banken, kliffen en andere obstructies onderweg, met voldoende water onder je kiel, zodat je niet aan de grond kan lopen, dat je veilig op je bestemming komt. En jij weet natuurlijk ook precies waar alle gevaren zitten in de haven, Ja. of nou gevaren. Ja, en wij hebben dan de communicatie met de verkeerscentrales op de verschillende plaatsen in de haven. Ja, en dan zorgen we dat alles soepel verloopt en dat het schip veilig op de locatie komt waar hij moet zijn. Nou ga je een dagje met ons mee. Dat is veiligheid hartstikke belangrijk. Oh ja, tuurlijk. Een van de allerbelangrijkste dingen is zichtbaarheid. Dus je krijgt van mij een hesje. Kijk. Ja, die staan mij altijd heel erg mooi. Ja, en deze is extra mooi geel. Ja, jij bent mooi oranje, dus dan zien ze ook het verschil tussen ons ook nog Ja, duidelijk, precies. Ja. Nou Jelle, dit is het belangrijkste. Dit is het zwemvest. hè? Het zwemvest. Ja, je kan hem Kijk. gewoon aandoen als een jas. Ja. Zo. En dan doe je de gesp dicht. En dan is het heel belangrijk dat je niet aan... Wow! Wat is dit nou? Help! Dit is volgens mij niet helemaal de bedoeling. Oké Jelle, dan nou niet meer aan het touwtje trekken. Het is Nee. veilig zo. En dan gaan we naar zee. Het voelt goed. Vanuit de Rotterdamse haven gingen we direct de Noordzee op. Zo konden we meteen meekijken met het daadwerkelijke loodsen. Zo ligt de loodsboot op zee, waar vandaan loodsen met bootjes van en naar zeeschepen gebracht worden. Een voorbeeld hiervan is de Jol, een kleiner bootje dat aan de loodsboot hangt en simpel ingezet kan worden. Wauw, ja, dit ziet er meteen wel heel indrukwekkend uit. Ja, zeker. Nou, dit is de brug van het schip, van Ja. de loodsboot. En de stuurman die is hier aan het werk. Ja, en hier kunnen we zo meteen heel goed zien
hoe dat gebied er nou uitziet waar wij beloodsen. En hoe dat werk een beetje opgebouwd is dan. Mag ik dan ook even in de stoel zitten? Ja, dat denk ik wel. Natuurlijk. Dankjewel. Ga maar op de sleepboot af. Dit is het roer. Ja, je laat het echt aan mij over? Ja, Oké. Zoveel vertrouwen hebben we. Het ziet er wel heel vet uit. En dan dit is het roer? Dat heb je zo'n groot schip. En hiermee Zo'n sturen we een hem. mini-stuurtje. Ja. Ja. Maar dit is natuurlijk niet jouw werkplek als loods, maar hier krijg je wel heel veel informatie vandaan, toch? Ja, net zoals nu gaan wij daar een schip loodsen met de loodsboot. En dan komt de loods eigenlijk ook altijd even op de brug op de loodsboot om de laatste informatie even om zich heen te kijken. Ja. Hoe ziet het verkeersbeeld eruit? En dan krijgt hij nog wat informatie mee van de bemanning van de loodsboot voordat hij daadwerkelijk in de jol stapt en met de jol naar het schip gebracht wordt zometeen. Maar ze zoeken denk ik niet meer met echte verrekijker een boot op waar ze naartoe moeten. Of gaat dat dan ook allemaal via deze schermen hier? Nee, dat gaat hier via de schermen. Kijk, we hebben natuurlijk een planning, dus we weten welk schip ongeveer hoe laat hier verwacht wordt. Nou, en dit gebied eigenlijk noemen we het voorzorgsgebied voor Rotterdam. Hier hebben we de ingang van de rivier naar Rotterdam toe. Ja. Hier zie je de Europoort. En hier in het midden ligt de loodsboot. Oh, dat witte puntje. Dat witte puntje, dat zijn wij. Dus jij krijgt dan het seintje, ik moet die boot gaan loodsen. Ja. Dan, zodra we in de buurt zijn, ga jij met de jol daar naartoe. Ja, Dan stap jij over en vervolgens ga jij jouw ga vaart... ik aan het werk als loods. Ja. Ja. En dan later word je weer opgehaald dan, door een jol. Ja, of als het schip de haven ingaat, stappen we natuurlijk aan de wal af. Oh ja, tuurlijk. Dat kan Maar ook. ja, nee, zeker weten. De loodsboot die zorgt dat wij op tijd op de juiste plaats op het juiste schip stappen. Ja. Nou, ik vind het heel cool dit. Wat vind je nou echt het allerleukste aan het zijn van loods? Het allerleukste aan het zijn van loods, dat is denk ik dat je geen enkele werkdag hebt die precies hetzelfde is. Ja. Onze dagen zijn zo gevarieerd. Je weet nooit wanneer je telefoon gaat. En als je telefoon gaat, weet je niet wat voor schip je krijgt, wat voor mensen daar aan boord zitten. En dat is dan nog maar je eerste bootje. Dus je wordt 's ochtends wakker en eigenlijk weet je nog niet hoe je dag eruit komt te zien. Nee, ze bellen mij op. En dan krijg ik te horen, je krijgt die en die boot. En die moet van daar naar daar. Dus die kan vanuit de haven naar zee moeten. Die kan van zee naar de haven. Of in de haven van de ene naar de andere ligplaats moeten. Nou, dan zeg ik prima. Ik ben zo en zo laat bij het opstappunt. Waar dan het vervoer is wat ons als loods naar het schip brengt. En vervolgens dan ga ik even lekker douchen, ontbijten. Ja. En dan ga ik kijken van, wat voor schip is dat eigenlijk precies? Wat voor diepgang heeft hij? Hoe verwacht ik dat hij er een beetje bij ligt? Hoe ziet die reis eruit? Wat is het weer? Wat doet de stroom? Wat doet de wind? En afhankelijk daarvan kan ik me alvast een klein beeld voor mezelf maken van hoe ik met dat schip ga varen. En vervolgens dan zorg ik dat ik op tijd ben en dan stap ik in de taxi. Ja, dan ga je lekker varen. Je komt aan boord, je stelt je voor aan de kapitein. Dan ga je zorgen dat je de reis goed en veilig gaat afleggen. Hey, en stel, ik wil dus loods worden. Hoe pak ik dat aan? Nou, eigenlijk moet je dan op de middelbare school al bedenken dat je later wil varen. Want iedere loods die heeft gevaren in zijn carrière. En ja, dat kun je op de middelbare school kun je kiezen of je mbo of hbo een zeevaartopleiding gaat doen. Ja. En daarmee kun jij gaan varen, dan ga je ervaring opbouwen. En als je op een gegeven moment een bepaalde ervaring hebt, dan word je interessant voor het loodswezen. Want op dit moment is het zo dat wij eisen dat jij minimaal je vaarbevoegdheid, dat is een soort vaarbewijs, hebt als eerste stuurman voor alle schepen. Ja. En als jij dat hebt, ja, dan kun je je aanmelden bij het loodswezen. En dan kom je in een soort systeem dat ze gaan kijken van, pas jij bij het loodswezen en past het loodswezen ook bij jou? Want dat is natuurlijk heel belangrijk. En het loodswezen heeft dan een hbo-master zelf helemaal in beheer. Zo. En die doorloop jij. En als je die doorlopen hebt, dan word jij beëdigd als registerloods. En mag jij loods zijn. Maar ik zit natuurlijk niet op de middelbare school, dus ik ben eigenlijk al te laat. Ben je misschien wat aan de late kant. Ja. Maar ja, als je dat nou heel graag wil en je gaat varen, je doet er een klein beetje ervaring op. Kijk, dat hoeven ook geen tientallen jaren te zijn. Precies. Dat kan toch wel ook al in enkele jaren kan dat Ja. bekeken zijn. En dan zou je kunnen kijken van, kan ik bij dat loodswezen aan de gang?
Ik vond het fantastisch om mee te mogen varen met het loodswezen. Een stoer beroep waar je kunt genieten van alles wat het water te bieden heeft. Je moet er alleen wel tegen kunnen.